Welkom in Marta's atelier. Vandaag zijn wij 4 december en zoals je ziet, er zijn al enkele bloempjes uitgekomen en ze zijn roze van kleur. Dus vandaag ga ik enkele van die bloempjes gaan tekenen. Ik zal beginnen in potlood, overtrekken met inkt en dan inkleuren met gouache. Dus ik zet het eventjes daar. Het zijn echt heel frele bloempjes. Wel prachtig. En deze zit natuurlijk vast aan een steeltje. En dan zit er hier nog eentje. Ik ga hem een klein beetje meer naar beneden tekenen. Dus die zit hier. Dus je ziet heel veel dingen in perspectief. Heel veel verkortingen van blaadjes. En nu ga ik daar met inkt over. Dit is hier een Artline 725 High Performance Permanent Marker. Vind ik een zeer goed stukje tekengrief. Dus want als je daar overheen gaat met water, dan moet je wel permanent inkt hebben. Als je wenst dat je inkt niet versmelt met de waterverf. Nu, als je heel lang tekent aan een bepaalde bloem of plant, dan ga je merken dat na een bepaalde tijd die bloem niet meer hetzelfde is. Dus die is wat veranderd van stand. Dus de blaadjes zitten niet meer
waar ze zaten wanneer je begon met tekenen. En dat is uiteindelijk het bewijs dat die dingetjes wel degelijk in leven zijn. Wij denken dat de natuur iets dood is. Maar als je een tijdje tekent aan bloemen en planten, dan merk je dat die uiteindelijk ook steeds in beweging zijn. Hoe raar het ook klinkt. Dus het is echt wel goed om eens te tekenen naar het leven toe. Dus niet steeds naar foto. En met planten en stilleven is dat zeer goed te doen. Het is natuurlijk iets minder evident wanneer je mensen wilt tekenen. Tenzij je natuurlijk een zeer grote familiekring hebt die wil poseren, want niet iedereen wil natuurlijk een uurtje stilzetten. Voor sommige mensen is dat heel moeilijk. Maar die plant zit wel stil. Ook al beweegt ze wat. Maar ze zit toch stiller dan een persoon die moet stilzitten. Oké. En hier ga ik nu natuurlijk wat kleur opbrengen. Dus je hebt echt niet veel nodig om zoiets te gaan tekenen. Goh, hoeveel heeft dat plantje mij gekost? Ik denk een goede 2 euro of zoiets. En zoals je ziet, je bent daar reeds een hele poos zoet mee. Nog een klein beetje schaduw bij opbrengen. En zeker in de winter is het een goede manier om te leren tekenen van werkelijkheid. En dan, wanneer het zomer wordt, ja, dan kan je buiten de planten gaan observeren. Maar dan heb je het natuurlijk geoefend om deze te gaan tekenen. Op een schetsmatige manier.
Ik zou daar eventueel nog een blaadje kunnen bijtekenen. Dus alles is gepermitteerd. Zolang je geen schade aanbrengt aan anderen, zeggen ze dan. En dat zal wel kloppen. Ik ben geen pentekenaar. Ik denk dat ik dat er iets gezegd heb. Maar het is echt wel leuk om met pen en inkt te werken. En je moet maar eens zien. Op YouTube zijn er heel veel mensen die echt heel bedreven zijn in het werken met pen en inkt. Die dus bijna alleen maar werken op die manier. En daar kun je heel mooie dingen mee maken. Ik vind het makkelijker om eerst te tekenen en dan kleur opbrengen. Maar als je bedreven bent met waterverf, dan kan het ook omgekeerd. Je kan dus eerst met waterverf de tekening opzetten en daarna, wanneer het droog is, dan kan je daar met inkt overheen gaan. Dat is zeker ook een mogelijkheid. Maar ik breng graag eerst mijn tekening op blad, om daarna kleur te gaan opbrengen. Voor mij is dat wel de gemakkelijkste manier om te doen. Ziezo, dit waren de eerste bloempjes. En we zijn 4 december 24. Dus ik wacht nu tot de volledige bloem uitgekomen is. En dan zal ik hier op deze plaats die ik heb bewaard de hele bloem tekenen. Of toch tenminste één van de bloemen die ik zie. Dus hopelijk zie ik jou in het vervolg van deze saga.